Hoppatee, 12 augustus is een nieuwe dag, de dag dat. Is dit voor beest dan? Dit is de quagga. Wat zeg je? De quagga. 1883. Dan sterft de laatste levende quagga in dierentuin Artis. Nou, dat is een soort van kruising, hè, van een zebra en een paard. De quagga is een uitgestorven ondersoort van de strepenzebra. Die leefde in Zuid-Afrika. Zijn naam is aan klanknabootsing van het blaffende geluid dat zebra's maken. Blaffende geluid? Een zebra? Ja, ik heb het nooit gehoord. Een zebra. Dat is blaffen. Quagga! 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 Zijn naam is een klanknabootsing van het blaffende geluid van de zebra. De Europese kolonisten namen de term over van de oorspronkelijke koikoi. Bevolking. Koi-koi bevolking. Kende ik ook niet. Die woonde in Zuid-Afrika voordat de VOC daar kwam. He, Jan van Riebeek. Die stichtte Kaapstad. Maar daarvoor zat de koi-koi. De hottentotten. Dat waren de hottentotten. Zou daar die tentoonstelling van zijn? Van hun tenten. De tenten van de hottentotten. De hottentotten tententoonstelling. Nou, kwartje valt. Ja. Waar waren we? De quagga. Quagga! Quagga! Nou, die is dus uitgestorven. In 1883. Ja, in Artis. In de dierentuin. Was niet eens meer in het wild. 1981. IBM lanceert een nieuw kantoor en consumentenproduct. De PC. Personal computer. IBM was de eerste. Ja, leuk. Ja, daar kon je helemaal niks mee, joh. Nee, daar kon je echt helemaal niks mee. Ik denk dat je net boterkaas en eieren op dat ding kon doen. Deze gast, gefeliciteerd. 57 geworden. Anthony Ray. Anthony Ray, doesn't ring a bell. Sir Mix-a-Lot. Baby got back. Oh my god. God, Becky, look at her butt. It is so big. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. And when a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your face, you get sprung. 49 jaar geworden, Pete Sampras. En jij wordt daar wat kaler, zie je? Ja, 49, wordt wat ouder. Maar tennissen wat hij kon, oh man. Dit vind ik zo'n mooie gast. Bram Krikken, 26 jaar geworden. Gefeliciteerd, mooie lul. In 1964 overleed hij. Hij is 56 jaar geworden. Maar wie is dat? Dit is Ian Fleming. Ian Fleming, ja natuurlijk. Dit is de vader van James Bond. Brit schrijver van onder andere James Bond. Ja, Bond. 007. Shaken, not stirred. Heeft hij allemaal bedacht. Ian Fleming. Bond! James Bond! Ja! Ja, en op deze dag dan overleed hij, hè? Friso van Oranje. 44 jaar geworden. Skiën, buiten de piste, lawine. Kwamen ze te laat. Heeft hij nog in coma gelegen? Erg hoor. Hè? Gisteren was Mabel nog jarig. Was hem weer. De dag dat. Abonneer eventjes. Arrivederci. Bis morgen.